Dus we zijn aan het lopen door het eerste stukje van de Highlands of Scotland. We zijn net door het bos naar een, via een waterval naar een whiskydistillerij gelopen. Maar die hebben we maar niet bezocht. Het is te vroeg om whisky te drinken. En dan gaan we weer terug. Het is inmiddels opgeklaard. Het zonnetje schijnt weer, net was het aan het regenen. En we gaan weer eens kijken wat het wordt. Nou, inmiddels lopen we door het bos. We zijn nu op weg naar een molen waar ze bier brouwen. En misschien als tegen de tijd dat we daar zijn, dat het wel tijd is voor een echt lekker vers gebouwen lokaal biertje. Ze schijnen er best iets moois van te maken, zei de mevrouw van het toeristenbureau. Dus we gaan het meemaken. Ja, we lopen voorbij de wegaanduidingen. Ze had hier af en toe goed aangegeven. Ik ga nu over een smal bruggetje. Over een klein riviertje. Zo. Volgens mij zullen we dit pad maar nemen. Het is een beetje onduidelijk. Het gaat rechtdoor op een pad. Maar we weten niet welke van de twee we moeten hebben. Zat zaterdag dan weer net niet bij je. Nou, het is hier wel een aardig paadje. Maar deze tijd van het jaar staan de brandnetels wel een beetje hoog. Ik heb gelukkig een lange broek aan. Annelies heeft een kuitbroek aan. Dus dan heb je toch een uitdaging hier langs de brandnetels. Maar het is nog niet zo erg als ik in Zuid-Engeland een keer heb meegemaakt. Dat het pad gewoon helemaal was weggegroeid, dichtgegroeid. Dus, met het vochtige klimaat ook vrij snel gebeurt in deze tijd van het jaar natuurlijk. Ja, we zijn hier in de Schotse bergen. En dat betekent dat hier ook behoorlijk wat beekjes zijn. En dan gaan we met hier met een mooie brug gaan we over zo'n beekje. Kijk, hartstikke fijn. Gaan we een foto van maken. Ik ben een beetje achterop geraakt. Dus ik moet eigenlijk ik heb daar wat gedaan. En ik heb een henne over. Vind ik wel leuk zo. Kijk. We lopen hier uren rennen volgens mij. Mijlen aan mijlen aan mijlen. Ik heb dus ook hier 100 mijlen reeds is het al. Hartstikke mooi. Zo. Klein stukje gedaan. En we lopen nu over het grasveld, het weiland. Ja, er stond een bordje dat we deze kant uit moesten. Dit ziet er min of meer uit als een pad. We hopen maar dat dit de goede kant is en dat we niet